Vorig weekend begonnen ze definitief aan hun afscheidstournee, maar speciaal voor ons zijn ze nog naar Limburg gekomen om afscheid te nemen van al die Limburgse fans die hun fanclub rijk is. Na meer dan 22 jaar stoppen ze ermee. Bij ons zitten vandaag Erik en Sanne. Goedemiddag, Erik en Sanne. Fijn dat jullie er vandaag zijn, want het is heel druk voor jullie nu, hè? Ja, we zijn volop bezig met de laatste concerten, de laatste repetities, dus we weten niet waar eerst aan beginnen. Nee, en toch nog even naar Limburg We hebben een heel mooie herinnering aan al die, aan die uitzending die we samen gedaan hebben. En dan zeiden we, ja, dat willen we nog heel graag doen. Ja, want krijgen jullie nu vaak aanvragen nog en willen ze nog een laatste moment samen? Ja, en de mensen denken zelfs, ja, maar ja, dat eentje, de 1 oktober of zo, dat moet toch nog kunnen. En dat zijn gewoon onverbeterlijk. Het is fantastisch geweest die afgelopen 22 jaar. Ja. We hebben een heel mooi moment gehad om alles af te sluiten met die laatste cd. Ja. En we hebben eigenlijk alles gekregen wat we wilden. We zijn de mensen enorm dankbaar, ook voor die laatste concert afgelopen weekend, hoe ze reageren. En, Beseffen jullie het, dat dat nu, 30 september komt wel heel dichtbij, dan is het definitief. Ik zie je zo kijken, Sanne. Nee, wij beseffen het maar al te goed. Ja. Maar ik dacht heel eventjes aan onze fans die nog niet zoveel tijd gehad hebben als wij zelf om eraan te wennen. Ja. Wij hebben natuurlijk vorig jaar, begin september, hebben wij de beslissing al genomen. Toen wisten wij het al en dan hebben we gewoon de agenda genomen en gekeken, oké, wat is hier het laatste dat erop staat? Ja. Na die datum nemen we niks meer aan. En ja, dan zijn er nog heel veel dingen bijgekomen, maar na 30 september houden we absoluut niks meer aan. Ja. Dus wij hebben al meer dan een jaar dat we eigenlijk er zo stilletjes aan naartoe leven en onze maatregelen wel treffen, maar voor de mensen is het nog maar een Krijgen jullie die maanden. reactie ook van, kom aan Erik, je ziet er toch goed uit? Absoluut! Want het is omwille van gezondheidsproblemen, dat moet gezegd worden. Maar dat is, je weet dat het hoog tijd wordt. Het is 3 jaar geleden ondertussen. Ik heb eigenlijk nooit echt rust genomen. Ja, die 3 weken nadien stond ik eigenlijk al terug op het podium en eigenlijk... te is dat snel. een beetje te vroeg geweest. En dan hebben we gezegd van kijk, het moet, we moeten ermee stoppen gewoon. En, maar er zijn veel mensen inderdaad die het echt niet geloven. Die denken, ik geloof dat niet, onze technieker is de kampioen daarin. Mensen in onze eigen omgeving die ons kennen, die weten hoeveel pijn Erik heeft als hij op het podium staat, of de dagen ervoor en daarna. En die toch zeggen, ja, maar jij kan zo goed pijn verbijten. Ik denk dat je toch na een tijdje terug zin gaat hebben. We zullen wel met muziek bezig blijven, maar voor ons geeft het evenveel voldoening om dat thuis in onze zetel te doen, maar daar hebben de mensen niks aan. Maar ik heb tegen Erik gezegd van, we hebben 22 jaar lang, en Erik al veel langer op zijn eentje, zoveel gegeven ook. Want als we optreden is dat niet zomaar doen alsof. Dat is altijd zo'n wisselwerking en dat is altijd met heel ons hart. Ja. Dus denk ik dat de mensen, en je voelt dat ook, ze gunnen het ons ook wel om even rust te hebben. Jullie laatste album is ook meteen een heel groot succes. Fantastische expeditie. Het zijn er meer dan 10.000, 11.000 verkocht ongeveer. Dus dat is ontzettend. We zijn heel gelukkig mee, omdat het toch niet evident was om in deze tijd zoveel platen te verkopen en de mensen. Ja, super dankbaar. Want jullie hebben daar ook wel leuke avonturen beleefd, hè? In Texas, waar jullie het zijn dat gaan opnemen. Het mooiste wat je als muzikant kan dromen, natuurlijk, dat je met zo'n stel topmuzikanten kan werken en dat je daardoor ook de waarderingen en genegenheid van krijgt. Dat was ongelooflijk. Ja. Het was niet dat die mensen even een jobje kwamen doen of zo, dat was echt met volle overtuiging, waren zeer goed voorbereid, hadden alle demo's beluisterd. Dat was ja, de avonturen hebben we trouwens allemaal kunnen volgen op Anne ook. Hè, want jullie waren er met heel het gezin. Maartje was ook mee. Die heeft er ook leuke herinneringen aan waarschijnlijk. Die heeft super herinneringen. Die heeft eigenlijk heel Austin gezien, terwijl wij geen tijd hadden. Want we zaten van 's morgens tot echt 's avonds in de studio. Ja. En op onze enige vrije dag hebben we de hoesfoto genomen. Dus, maar Maartje die heeft geshopt en die heeft... en ze is zo blij. Er komt ergens bij ons in de buurt een groot ding met yoghurtijs. Frozen yoghurt. Dat heeft ze ginder elke dag gegeten. En zegt, yes, frozen yoghurt. Allee, goed, maar ze heeft dan de smaak. Mensen maken van allerlei veronderstellingen, zo van omdat ze dan af en toe zien dat Maartje en Sanne iets samen zingen. Of zo van, op podium gewoon, op podium, en dan... dat wordt het nieuwe duo. En dat wou ik ook nog voorstellen. Want maar dan ben je niet de enige en er zijn er heel veel. Dat is een gat in de markt, maar, dat bestaat nog niet in Vlaanderen, hè? Moeder en dochter. Nee, dat is waar. Maar dat is... Nee, dat is echt niet meer voor mij. Een andere mama met een andere dochter. Maar je gaat haar wel steunen, want zij gaat wel haar eigen weg. Ja, maar ik weet het niet. Ze is met 1001 dingen bezig. Ze studeert heel goed, dus ze maakt plannen als psychologen. Dat verandert constant, maar zangeres, dat komt eigenlijk toch maar op het laatste. Op het laatste plan.